Yveske, Belle en Coralle, Boukje, dat is Boukje, Blomke, Rijsie, en Sally en Rijntje. No. Kom maar, Rijsie. Goed zo, braaf. Rijntje. Nee, hey. Goed zo, braaf. Goed zo, Boukje. Nee, Yveske. Kom op, hey. Rijsie? Of course. Goed zo. Dat we redelijk geselecteerd hebben vanochtend. Maar nou is het natuurlijk spannend welke merrie wel en welke merrie geen model wordt verklaard. Dat is ook wel logisch, het is een lange dag. Maar als ik hier zo deze groep bekijk, niet een lang verhaal. Nou oké, dan hou ik het kort. Alle merries worden model verklaard. Geweldig, dankjewel Sabine voor de uitleg. En jullie mogen allemaal mooi naast elkaar gaan staan. De eerste bij Harm van de Meulen en daarna zo naast elkaar mooi op catalogus volgen. En natuurlijk willen we dan ook graag de eigenaren van de merries hier in de baan. Van de Meulen, onze ringmeester, loopt naar de hoek. Hij zal het zijn geven voor de ereronde. Daar gaan we. Muziekje. Het Friese paard brengt heel veel emotie met zich mee. En als je daar hier om je heen kijkt en dat er af en toe een traantje weggepikt wordt, dat is toch geweldig om te zien. Zo genieten van deze mooie zwarte parels. Iedereen van harte gefeliciteerd. En kijk, we gaan al op familiebezoek. Het kampioenschap is begonnen.
piste waarin u een paard optimaal aan de kijk dus naar die hele mooie, dagtypische bewegingen. Paard mooi in het front, veel beweging over de benen. En daarna opgemaakt. En natuurlijk ook. En dan komt de strijd zo langzamerhand en beslissende van. En dan geef ik mij in de richting van de jury om eens te kijken of er al een voorlopige plaatsing onderweg is. Dieke van der Meren staat. Cecilia van Grijvenstein. Of Bernau van der Herbersen. Dat zijn de kansen. In dit geweld de Friesian Horse voor de chase. Support langs de kanten. Laat uw enthousiasme maar eens even horen. Er worden die paarden alleen maar beter van. De rakken, gezichten van Jelle van der Weijden en Albert Lux. Want nu moet het gebeuren tussen de paarden. Aangelopen, vol concentratie. Wat een 3 toppaarden hier in deze finale. Wat een climax. De spanning is op te snijden, dames en heren. Maar het kampioenschap gaat naar Jerkburg de Foals. 304. Het zilver voor de CCPA van Grijvenstein. En het brons, heel verdienstelijk ook Bernau van de Herderzoeker met Ager Otten. Wat een spanning. Wat een grandioze finale van dat kampioenschap 2024. Heel verrassend, toch gewonnen door Dieke van der Meren Staten. Van Tjitse Bauma in Wommels. Geboren ooit bij Jan Vriend. Precies ditzelfde. Gaat eigenlijk naar Denver Stables. Keer Bob, keer Jante. Een stermeting van goed 5-16. Team Fischer in Bunteren. Goed. Intervene. Met zinnen van het Skar. Uit een Alwin 469 natuurlijk. En op dit moment uiteraard allemaal nog potentiële kampioenen in de leeftijdscategorie. Silke van de Onderhoeden. 3. Uit de Marka in Oudmerden. Die speelt hier natuurlijk een thuiswedstrijd. Die komt op de Sterren van de Ridderdiek. Uit de Eiker 419 Moeder. Wordt nog volop in de strijd. Met Roelien van de Mierpaard. En die is in eigendom bij de familie Dank in Vragenden. Laten we gaan. Als eerste 109 Renske van Berkeley. Haar vader van de 512 uit een Hessel 480 moeder. Fokkereigenaar C.J. en N.J. Torley in Devil Rain in Tasmanië. En deze Marcus komt uit een Ilke moeder, Zwanneblom van de Luts. Voor ons, kampioen 3-jarige, dit jaar is geworden nummer 101. Ja. Eigenaar van hartelijk gefeliciteerd.
En natuurlijk de andere deelnemers, hartelijk dank. Ik denk een grote eer dat jullie met deze geweldige mooie paarden hier in de kampioenskeuring liepen. Maar ja, er kan een kampioen en een reservekampioen overblijven en dat is nummer 77 geworden, de reserve, Cupida van de Dembro Stevels, Mathies keer Tjalle en in eigendom en gevolgd door Dembro Stevels Milo en 101 Rolien V van de Mietwijk, de kampioen 101 Tiele keer Heitse, Fokker R.H. Veenstra uit Surhuizen en eigenaren zijn familie Dank. Kijk, dames en heren. Het eerste toch aan de betere en de beste modelmerries die wij in dit ras kennen. Ze moet natuurlijk even haar ritme zoeken en dan gaat ze zo dadelijk rond. Op de ouderwetse manier, zoals Friese paarden vroeger op momenten nog ten beste geven. Die is natuurlijk helemaal gewend aan de hand van Henry Rochel, grensgekomen van de visserij. Wat een eerlijst in sportief opzicht. En als modelmerrie hier in de lange lijnen mag ronddragen. Geef Jessie een geweldig applaus. Ja, en wie had dat gedacht, dames en heren, dat wij ooit Jasper van Manen in een origineel Fries kostuum met een stoppaard in de lange lijnen hier op de prachtige zandvoorn van meneer Haren rond zouden zien gaan. Met evenzeer als de legendarische Dirk-model Sport Triple. Met ook aan Jasper van Manen. Voor deze prachtige demonstratie. Niet en Huiven. De trots van ons stamboek. Keurig, dankjewel. Dan die jongen van komt ze nog een keer. Kijk eventjes naar dat groot. Voor het stel. En uw applaus voor deze grootheid en de geschiedenis van het de hoge klasse en het hoogste niveau in onze tuigpaardensport. Die nodige hebben gewonnen en gepresteerd. Zijn sinds jaar en dag en proberen natuurlijk te beïnvloeden. En geniet, dames en heren, die fraaie bewegingen die echt opvallen, de bewegingsvorm, een mooi vorm, de oortjes en een sterk aansluitend ondertreden achterbeeld. Ja, kijk ze nu eens rijden. Als het er nu om gaat. En de strijd is ongekend fel. Kijk die heren, maar ook zeker die dames in strijden voor de eer. En voor een handbereid. Daar komen we nog een keer. Zien we hem in. Jasper van Manen. Anneke van der Staal, en kijk haar eens even rijden. En die wenselde Friesje van der Woude. Kom op, dames. Het is nog niet. Het is nog niet beslist. Een ongekend felle strijd. En de winnaar is Vijs met Jasper van Manen. Het zilver gaat naar Gouverneur van Hertenveen met Simmermentenmasters. Dan Fiesje van der Woude, die grijpt de brons.
En dan uiteraard bijzonder eervol Anneke van der Staal met GPD Fokker. Door die heren en die dames die elkaar natuurlijk allemaal deksels goed kennen. Tadaa! Wow. We are making something here. Up, up, up. Hé hey, jongen. Hoi. Het is een vieze neus. How dirty you are. Nou, kom maar. Marijntje. Goed zo. Oh, bellen. Oh, that's Unique's crown. Ah. No, Blomke. Goed zo.